blijft stil staan. Ik hoor het is zegt ze gespannen. Ja, top. Opeens hoort het geluid. Dat lijken wel auto's. We zijn vlak bij een weg. Vlak. We zijn vlak. Zijn vlak bij een weg. Het is de kant op, zegt Kelly. Zo trekt Pons met zich mee. Hij klinkt